Hier. Is dat vliegtuig wel? Dat is de vliegtuig. Ja. Yeah. That was the crash of the plane. Right. Can you just point with the pen? Met een pen aanwijzen, Jan. Right. And your house was... Daar. Yeah, right. Okay, so it was just next door. Dat was maar een paar meter dan, ja. Dat was ook maar een paar meter. Dat weet ik toch goed, hij was pas 10. Ik was pas 10. Hij was pas 10, dus... Ja, Ja, en maar toen- er zijn van die dingen die bleven... Ja, maar ze hebben nog net Ja, wat gezien, maar, hè? ja. Maar toen Bleef het als leven bij ons. Ja. hebben wij... Zal ik een beetje meer doorvertellen? Ja, Ja, ik weet je zal wel, het even zeggen. The Germans allowed the family to leave the shelter, and Yes. then they were going further on this side. Right. They thought it was safer. To the west. Yeah. Thank you. And then when they were going to this place, the plane was already there. En lag toen jullie vluchten, Lag hier al. as fugitive, flying, the plane was already there. The crash. It had already occurred. Yes. So when they were away. Ja. Weet jij Jan hoe hij neergeschoten is of niet? Nee. Were there two planes though? There were two planes, yes. Yeah. Yeah. But when came there? Right. Your father's plane came there, but he don't know how they were shot down. Right. But it must be from enemy fire van de grond, door de Duitsers hier van de grond af. Ja, maar dat weet ik niet. Maar toen wij zaterdags, toen waren de Duitsers weer teruggejaagd. Hè? Ja, Want die kwamen niet toen jij die vrijdagmiddag hier naartoe liep, hè? Ja, Toen lag de vliegtuig daar, ja. verbrand of niet? Het toestel verbrand. Ja, verbrand. De plane was burned, hè? Yes. Ja. Ja. En volledig verwoest zo. Nou, je kon toch goed zien dat het een vliegtuig was. Ja. Maar toen... En de twee lijken, of de twee Ja, dat wil ik even vertellen. Toen wij zaterdags dan terugkwamen, toen was ons huis dus afgebrand, want daar hadden ze dus een brand geschoten of aangestoken en zo. En die waren toen En wanneer kwam afgebrand. er een soort smergers of... En onze vader die was daar al zaterdags waren, want toen waren de Duitsers al weg, toen waren de Amerikanen of de Engelsen dus door al. En toen zijn wij iets middags, zijn wij dus door al On gekomen. Saturday morning, his father was going back to his home, to his house, but that was at that time burned down. The Germans had moved away because of, So this was the time when his home was burned. yes, as well. on that Friday. Wanneer is dat precies afgebrand? Weet ik wel, vrijdags ook? Of weten ze dat niet precies? S'nachts? Toen jullie vertrok daar, vluchten, toen stond Ze stonden er nog, when maar ik denk when s'nachts of zo. flying on that They ran away, yes, yeah. Yeah, then the house was intact there. Yeah. And when they came back on Saturday morning, It was burned down. Yeah. And the Germans were also moved because the British were bringing back from Nijmegen area troops to the corridor in this area. Yeah. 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 They had to come back in Yes. at Uden and tanks and infantry, and then there was another development in Helmond. The British came over the canal, and the Germans at this side would be what's the English word? Kept on. Yeah. And then they moved here on Saturday afternoon en nu is pas zaterdags s'avonds, ja. Goed Jan. En toen ben ik he came back Jonathan in Saturday afternoon. Ja. And then En toen lag dat vliegtuig door al. Maar ja, als ik me eigenlijk kan herinneren, was hij toch min of meer een noodlanding geweest, want hij stond zo, maar hij was helemaal verbrand. Er zaten 2 mensen in, de kapiteins, ja. En die hadden gehaald, want die hadden een klein stukje, of een knuppel, dat weet ik eigenlijk niet meer, maar dat kon je nog zien. Maar dat waren helemaal zwart gebruikt, want je kon eigenlijk onderscheiden dat. nee, zo, ja. En ja, zaten ze achter elkaar of niet met elkaar, weet je dat niet?
Ik maak niet over elkaar, maar dat kan ook achter elkaar uit zeggen. When he came back in that Saturday afternoon from this house, going to his home, they passed the wreckage of the plane. And then remember, in the plane were 2 bodies. And he could see that one of them had the stuurknuppel from the plane. Drivers, he don't remember if it's a stick or a wheel, but the bodies were both in the plane. Partly burned. Partly burned, yeah. Maybe very burned. Yeah. Ja, want het was zwart zijn. Ja, het waren helemaal zwart. We konden goed zien dat die had knuppels aan. It was difficult to see. You could only see Outline. the outlines of man bodies. Yeah. So they were obviously killed as the plane came down. Yeah. Probably. Yeah. Or wounded, bad wounded. Yeah. Yeah. And they could not fly. Right. And perhaps the plane was already burning when they came down. Yes. Yeah. En die stond gewoon hoog op zijn wielen. Ja, volgens mij zijn die gewoon doodschoten toen de dingen brand en toen Of in ieder geval niet meer uitgekunnen. Nee, ja, maar dan hadden ze dus wel half eruit gegaan of eruit gevlucht of denk ik He maar. supposed they were already badly wounded in the plane. He thinks when they were not wounded or light wounded, they had tried to leave the plane. Yeah. They had probably half out of the plane. Now they were sitting in. Yeah. Want Jansen aan het sturen. And the cockpit was shut or was open? Was het? Ja, uiteraard. Die waren, want daar waren ook, Ook denk allemaal verbrand. Hè. All burned. Burnt. Maar ja, het zijn ook zo'n spinnetjes, zo'n klein lichte vliegtuig. Yeah, but you could still see there were some figures there. You could still see there were some people. Ja, Ja, je kon het wel zien. Je kon goed zien dat 2 mensen waren. Yeah. He could clearly see that there were 2 people sitting in the plane. One behind the other. That he doesn't don't know, remember. no. Behind or Yes. close to it. Yeah. Right. I suppose that also at that time, and they were sitting. One in front. Yes, one in front, and the observer was sitting behind. And how far was the plane from the road? How far? From the old ver road. was het van de oude weg? Van de weg af. Van de weg af. Vlakbij. Vlakbij, want die was hier. Schat deze meters. Want ze willen details weten. Hè? Ja. 20, 25 meter. 20. Oh, just near. Very Yeah, near. yeah, close. Very Die close. weg is er nog, hè? Die Ja. weg is er nog. Ja. Dat is Ja, de maar dat kunnen we daar Dat kort was het toen. Maar- We'll go and have a look. Yeah. Maar die mensen die hebben nog een tijdje in dat vliegtuig gezeten, maar ik weet eigenlijk niet meer hoe lang. Nee. Of er nou 2 dagen waren, 3 of 5, maar dat zal toch wel niet heel lang Nou, dat zijn. weet je ooit nooit, Jan. Ik weet bij ons hadden, want ik doe nog wel veel onderzoek naar die dingen. Ja. Ik heb ooit een tank, ook 2 op dezelfde manier in feite. 10 dagen, 14 dagen en dan begonnen ze zo te stinken en dan hadden ze dan kwam klachten uit de buurt en dan werden ze eruit gehaald. Dan hadden we wat meer te doen en ze waren toch dood. Ja. You don't remember, Jonathan, how many days the bodies were inside the wreckage. You must understand the circumstances. Of course. Yeah. They had more to do the first days after the corridor was open again. The colonne was destroyed, damaged, and they had to put the vehicles off the road, and there were more men killed in the. Where did he go at that time? Because his house was burnt down. Ja, waar bleven jullie toen jullie thuis kwam? Toen was jullie huis afgebrand. En dan wil je weten. Oh, toen zijn wij weer terug en dan zijn wij 6 weken. Teruggegaan naar het oude. Nee, ja, dus waar wij dus die eerste nacht geslapen hadden bij de familie Verlieshout. Maar wij zijn toen wel meteen eigenlijk het opbouwen gegaan en keeperhok stonden erbij. They were going back to the family where they were on that Friday and they stayed 6 weeks, but the day after they started rebuilding their old house. That was usual in a chickens farm, in a chickens house.
they stayed when till the house was ready again, of a part of the house. That happens often. Yeah. That people was living in a part of the house, in a chicken Where the animals were. Yeah. Amazing. Yeah. So They were living between animals normally. Yeah. There were no problems. yes, of course. Does he remember what happened next about the plane? I mean, Ja. Weet ik nog wat er dan verder met het toestel is gebeurd? Ja, op een zeker moment weg. Ik weet wel dat die mensen, dus die twee, eruit zijn gehaald uit die vliegtuig, maar dat heb ik niet gezien. Maar die zijn daar in diezelfde weiland begraven geweest. En die hebben daar ook nog een heel tijdje geweest. Ja, en ik denk dat daar, want er stond een noodkruisje bij, dat daarop stond wie er waren. Ja. Want wij wisten dat er een kapitein en een majoor waren. En we waren een majoor, want wij waren zo, maar ja, sterren of zoiets. En dat waren, want dan was ze dood, maar dat was een majoor. Dat was iets anders. Dat was iets anders. Dat wisten wij. You understand, Jonathan? not a little bit only. You have to. He is telling. He don't exactly remember what happened with the wreckers. You must understand, he was 10 years old. Of course, there was happening so much. So much, yes, yeah. Of course. On the time the wreckage was, the bodies were hauled out of the wreckage and buried there. And he remember exactly, there were crosses, houten kruisen. Ja. Witte. Nou, nee. Nee, dat waren toen in de tijd gewoon gecarbuleerd. Crosses. Perhaps the grave units of military units had buried the man. Yeah. And the names were painted on the crosses. He remembers seeing the names. Yes, he know because of he saw many soldiers, food people, and a major and a captain. He remember were high. Yes, and yeah. so he remembered so good that it were the graves of Ilfaz and McCorry. Because right. he was a major and a captain, and that he remembers. All right. Ja, die sterren allemaal, hè? Ja. En dan zeker als kind van 10. Yes. Yeah. Yeah, that was also in the Dutch army. Right. Yes, your father major at one star and how do you call it? Bal, A stripe. streep. I'm not an expert, I'm afraid, in this area. Ja. That was Right. a bar and a star. Yes. And a captain had 3 stars. Yeah. 3 stars. Yeah. And a lieutenant 2 stars and a second So lieutenant. he can. I'd love another cup. Thank you. So he can remember going out from when he was rebuilding his house, going out on the road and seeing the crosses there with the names on. Yeah. Yes, they came by the graves. Yes. And he remembered that the graves and the crosses were there a time. And dan waren ze plotseling weg. Ja. Yes. And then suddenly they Maar die liggen nou in Uden of in Uden begraven? Maar jullie gaat dus uitsluitend voor Uden? Want hier lagen ook militairen, die lagen door. Dus kijk, hier. Ja, we waren Engelse of Amerikanen. Hier. En er waren ook ook 2 met een motor. En dat was net buiten Uden. Ja, op vechtersgebied. Ja, want hier crossed. En waar waren de Amerikanen, Jan? Of? Ja, kijk, wij wisten het ook. Maar de Amerikanen die hebben een heel andere politiek. De Amerikanen die zijn opgegraven en naar zon gebracht. Maar ter begraafplaats en nog maar graten. En de Amerikanen, die mogen de nabestaanden van Amerikanen, die mogen een stoffelijk overschot over laten brengen naar de Verenigde Staten. En 60% van de Amerikanen is maar steeds terug. En 40% van de Amerikanen is maar buiten de Verenigde Staten. En dan hebben de Amerikanen, die hebben allemaal grote kerkhoven, verzamelplaatsen, worden allemaal uitgezocht. Angeliter, landschaparchitecten, bouwkundigen, liggen er altijd liggen er duizenden. En de Engelsen, die hebben een heel andere politiek. Als je begraven bent als Engelsman, word je begraven in principe in de grond, wordt gesneuveld. Ja, dat moet je niet letterlijk opnemen, maar wordt kort in de buurt. Wordt er al meteen begraven als Commonwealth, dus Canada, Australië, Nieuw-Zeeland, Engeland. Wordt al meteen begraven op een echt kerkhof, of dat nou katholiek of protestant of openbaar, doet er niet toe. Dan blijft de begraven liggen, worden niet meer opgegraven.
een enkele uitzondering daar gelaten. Ja, want in Veghel, hè? Liggen er nog? Ja. Een stuk of 4. Ja. Ja. En die liggen er blijven er al liggen. Ja. In Arep liggen er 9. In Zeeland liggen er 2. Die zijn door, mijn vlies in ieder geval in Zeeland, hebben ze 2 ervan van die mannen begraven op dat kerkhof. Ja. Is een permanent kerkhof, wordt niet opgegraven, blijft liggen. En alles wat lag in veldgraven en op voorlopige begraafplaatsen, Dat is ook gaaf. daar werd opgegraven en daar werd nog een nieuwe oorlogskerkhof. En Durham hebben de Amerikanen over de hele wereld maar 24 oorlogskerkhoven buiten de Verenigde Staten. En de Engelsen hebben er 21.000. Want ja, die liggen overal. Gooi je maar in de Dielenbril liggen er 5, Zeeland 2. Nou, wij fietsen heel graag en wij zijn op de fiets naar Loerders gefietst 2 jaar terug. En Oh. door langs Parijs, hè, door naar Tours. Nou, American, Engels, Ja, Duits. Frans, Russisch, Maar daar hebben ze een goede naam. Ja, Maar het is zo. Maar dat is dat is net hij. Ja. Ja, dat is hij, ja. Ja, het is zeker. Ja. Hij was 2 jaar oud. Hij was Joe 2 jaar was toen hij toen stierf. Ja, die heeft vaders nooit gekend natuurlijk. Nee. Nou, hij herinnert zich alleen maar. Oh, hij wordt oud. I was old, very old. Hij herinnert zich alleen maar, Jan. Hij herinnert zich alleen maar dat hij. Hij kan vader zich niet herinneren, ja, dat is ook logisch. Nee, nee. Hij weet alleen dat Nothing. hij met vader ernstig was. Voor een hoop ROA, tanks en vliegtuigen, dat is misschien wel een parade. Dat is een afscheid geweest misschien. Yeah. Een parade als Dat zoiets. hij wegging. I'm sorry, what did you say before? I didn't. That you don't remember your father. Oh, And I told yes, I no. told him what Yes, you told yeah, me, yeah. that you remember Misschien when. wel- Very vaguely, yeah. Misschien yeah. wel het I was 2 afscheid, and a hè, half. wat je dan Ja, maar herinnert. die vader ook al in Afrika gezeten, bij Rommel en in Sicilië, in Italië. Ja, maar misschien heeft hij met zijn moeder hem wel Zou in een best. vliegtuig gebracht, hè? Ja, nee, dat mocht niet. Nee, Oh. die werden allemaal op verzamelpunten kwamen ze met elkaar en dan mochten ze niet beschrijven naar huis dat ze eventueel ingescheept gingen worden. Oh, Of het oh, vrouw ja. en het eventueel uitlekte dat ze Ja, aan een zo, operatie oh, begonnen. ja. Wat deed die vader eigenlijk? Waar was die? Die had een drukkers, die zat in de drukkerswereld. Hij was geen Hij was geen beroeps. geen- Jean is geen asking drukker, me maar- what your father was doing before. I told him that he was not a professional. Oh no, he was not a Yeah. soldier. No, He, he was no, not he didn't enjoy the Yeah, experience. I don't think. But he had to do it. Yeah, Yeah. and he was quite successful. He had got the military cross in Africa, Military And- cross. military cross, and Hij heeft verschillende With bar. onderscheidingen gekregen. Het was een dienstplicht, hè? Ja. Gewoon. Hij zat in de drukkerijwereld, in de Ja, printers. ja. Ja. In de printers. yes, he was in Oh, the yeah. printers. Ja. But all through the war, he was in observation because he was very good at this. Ja. So in Africa and Italy and France, Ja, he was always in either observation posts. Bij die army. You know, the Royal Artillery. He Ja. was in the observation Ja, oh ja. part Hij was altijd. because he was very good at assessing Ja. the situation and Hij reporting. zat al bij de verkennings, Ja. bij de observatie. Observatie, Maar ja. alle dingen, ja, de Hansen, dus daar heb ik ook wel eens ooit gezien, Rommel, die vloog er ook rond in Afrika in zo'n vliegtuigje. En daar gebruikten ze heel veel voor observatie van troepen. En nou is dat wat heel anders, maar toen was dat zo. En daar is hij altijd in gewerkt, in dat. En hij de militaire klasse gekregen, hij is 2 keer in een dagorder genoemd. Want het was dan kennelijk toch niet zo bang. in het Maar geval. Jan zit Nee, maar ze waren ontzettend kwetsbaar, want ze konden niks. Ze hadden ook niks, want ja, die vroegen heel laag en heel langzaam. Maar Jan, jij zit ook altijd, het was net een speelgoedvliegtuig. Ja, het was Ja. een klein eenmotoren Ja, vliegtuig. ja. Dat kon rond de kerktoren vliegen, die Ja. vliegtuigjes. Ja. Die hadden ze nog 2 soorten meer hoor. Ja. Maar die ouders, die hadden ze overal, die volgden de troepen op korte afstand. De artillerie waren ook die vliegtuigjes. En die landen, dan linnen ze in een weiland, linnen ze zo'n stripje neer, zo'n En dan kon ze erop ijzeren stijgen. plaatjes. Ja. Of gewoon in een Karspoor. als het geen drassig weiland was, dan landen ze gewoon in een weiland. Ja. En dan kwamen ze kort bij de commandoposten van de artillerie en dan vertelden ze hun verhaal. Oh ja. En dan werd er weer op gericht en zo ging dat. Ja. Dat was heel anders dan Ja. nou hadden we een satellietje dan omgekeerd. Ja. Maar er waren inderdaad vliegtuigen die konden gewoon, the dead horses could fly around the tower of the church. Hè. Ja. Yes, Ja. yes. I was speaking to I've forgotten his name already. Last night, the 2 people at the end of the table
Moore and Morris? The two friends Yes. whose wives died, yes, some time ago. And Sitting next to me, next to me. Morris and Moore. Moore. Who was the one at the end? The bigger, the larger, Yeah, yeah. that's Moore. And the little was Moore. Morris. Moore. He was telling me that he was involved with fitting the Oysters. You know, he was Yeah. doing that during the war. So he was telling me all about these planes and how they were built to fly very slowly. Langzamer? Ja, Yes? langzaam, Langzaam, Begin langzaam. van het Nederlands. So that there was plenty of time to look Oh ja. and also plenty of time to be shot down, To be hit. to be hit. Ja. But that if you were hit, it would fly without engines, so Yeah. it would glide. Yeah. So there was always a chance of landing it, even if it was in bad shape. But still, he said they were, every time they went up, it was a suicide mission. Ja. Iedere trip die ze maakten was eigenlijk een zelfmoordtrip zitten, ja. Ja. Maar het was dangerous. Ja, want ze hebben misschien... Hij vloog dus de corridor nog. En of dat verrast is... Of dat je toen nog gedacht hebben dat je weten wat die mensen zitten of zo. Ja, ze waren wel op tocht, dat weten we. Dat ze Ja, opdracht ja, hadden. Ze hadden opdracht om de Duitse stellingen rond de corridor te observeren. Ja, die opdracht hadden ze, ja. Maar in de andere toestelling, daar zat dan de generaal in en daar is tegen de Eikenheuvel aangeland. Dat is hier dat is niet zo ver gekomen. bij Spirix. Weet je wat Spirix toen? Ja. En er is hij in de sloot gekropen, die generaal met zijn vlieger. Ja. En die hebben de donker de avond afgewacht. Want toen zaten er ook wel wat Duitsers zo verspreid. En die hebben de avond afgewacht. En toen zijn ze door de sloot naar Spirix gekropen. En in de kippenhok of in de schuur zaten ze toen. Maar ja, die hoefden toen maar een paar honderd meter met de wandelen. En toen waren ze weer bij de eigen troepen. Ja, en dat gold ook voor hun. Your father was unlucky because of the fact that there were enough Allied in the neighborhood. Yeah? Want the corridor was still in the hands of the Allies. It was broken, cut, but... only shortly, only briefly. Yeah, only for a short time. Short time. Yeah. But so if he'd come perhaps 6 hours earlier or later or whatever, it might have been different. Half hour. Ja, dan kende niemand daar in de buurt die eventueel weet wat er met een vliegtuig naar hand gebeurd is. Ouder. Net als die naar Van Dorren. Woonde die daar al? Ja, dat is op 3 keer daar, hè? Dat is op zeker moment gewoon opgeruimd, net zo. Ja, maar die oude mensen woonden er ook niet meer. How long were, does he remember how long the Germans were there at that time? Before they went? Hoe lang, of je nog kunt herinneren hoe lang die Duitsers hier waren, volgens mij alleen maar... 24 uur zo'n beetje. 24 hours. 24 hours. They started on Friday morning. Yes. The attack. And then they were in Boekel, Arab, the villages in the neighborhood. And by Saturday they were... Saturday morning they left here, this area, and Saturday afternoon they left Uden at the east side. And Arab, they lived in the night from Saturday on Sunday. The villages in the neighborhood here. Right. Yeah. And then we were really liberated. Yes. On Sunday, 24th, all the villages here were liberated. Yeah. And we never saw a German again from that time. A German soldier. What a story. Yeah. Yeah. But I was the lady sitting next to me yesterday evening. She had lost an uncle. Mm-hmm. The bullet with your name. Yeah. Yes. Oh yes. I mean, you know, the feelings that you have about this are that I have about this are really of interest, just to complete the picture, to know what happened. It doesn't create great feelings of emotion because I didn't know the man, you know. And hij vertelt van, hij heeft er niet zoveel emotie bij, want hij kende zijn vader eigenlijk niet. For my mother, who died about 5 years ago, was quite different. Yes, of course.
was Maar quite... hij is gewoon geïnteresseerd Ja, wat er ja, nog... verstand. Ja. Want toen hij 2 jaar geleden kwam, toen was hij zomaar heel oppervlakkig geïnteresseerd. Toen ik dat vertelde dat hij militaire kras is, ja goed. Ja, misschien is je toen gaan denken, hè? Yeah. Ja, Van ik wil wel eens meer. But after it's your first fortunate. visit, hè? Yeah, it's fortunate that he was not killed in Africa, because then I would not be here. Ja. Was hij in Afrika gedood? Was hij niet. Gesnoeid, dan was je niet, Nee, want dat was nee, 2,5 nee, dat was 2,5 jaar. Hè? Hij zei het is geen emotie van Nee. mij, maar het is puur interest voor het gebeurd is. Omdat hij hem eigenlijk niet gekend is. Zijn moeder die is pas een paar jaar geleden gestorven. Ja. Ja, daar heeft hij een heel andere band mee gehad. Ja, Oh. natuurlijk. Ja, natuurlijk. Hij zei gisteren, waarom zo lang naar de land, hè? Nou, Nou, dus, dat is nou eigenlijk. nee, Jan zei, getrouwd, kinderen Ja. gekregen, kinderen uit huis, tijd genoeg. En zei, nou willen wij weten hoe mijn vader is verongelukt, hè? Ja, Denk maar ik. toen hij hier kwam, when you came 2 years ago, Yes. Jonathan, Yes. I said against you, do you know your father had the military cross? And you said to me, yes, he had made a stupid thing. And I said, oh, you don't become a military cross for a stupid. And that afternoon, I told you I have some things, and then you was here with Ine Verstegen. Yeah. And at that moment, I think you said, and now I want to know more Yeah. about. Weet je, ja. Oh, it's absolutely true that up to the point that I came here and met you all, I thought about my father once in 5 years. Yeah. Or when my mother was alive, if she Yeah. talked to me, it was about her memories and things, but it was not about, what happened or the fact that he wasn't here. But since this time, of course, I have become very interested, and it's a period of history, which is your history and my experience, where we have common interests, and I think it's natural that I want to find out every little detail. Hey, en hij nog meer broer en zussen? Nee, is the only. Oh, dus... Hij is de enige zoon. hè. en, Oh, ja. en hij is een Brit? Ja. Ja, ja. En Heel British. Serreur uit Oh, ja. uit Londen. No, I am European. Hij is Ja, ook- niet doen. Yes, I am very much a European. Hij And, werkt in Londen. Hè. yeah. You're working in London in hospital. Yes. But I do a lot of work around Europe. I have... Veel Europese contacten in Amersfoort bijvoorbeeld. En de Britten en de Duitsers allemaal in zijn lang. Ja. So the new road is there, and this was the old road, which is where the corridor was. From Mariaheide to Uden. Yeah. To Verbakel, Jonathan, Yeah. and this side to Uden. And they moved the rails a few years ago. Yeah. You see? Yeah, that was the rail road to Uden. And then on to Germany. To beyond Germany. it, yeah. Yes, that was dat Duits lijntje. Ja, dat Was een van de eerste internationale verbindingen. Lines between Holland and Germany. All right. Yeah. When was it built? Do you know? Yeah, 1800 and Yeah. Right. they called it Duits lijntje, German line. Right. So here were buried the motorcycle victims from the main road, and then here is the junction between Uden and Verbakel up here. Kijk, en dat was hier recht door. The street, Ah, yes, the street to yes. the other side. That was Duifhuis on the map. Right. And they was coming to here. Yeah. So this was the old road from Road, Defos. Yeah. Ja. And Defos. when that road came, Yeah. that piece of Duifhuis disappeared. Right. And then this was where the
family from Boxmeer was living. Von Boxmeer was living here, And it was although this burning is a down more recent house. in september 44. En Ja. wanneer is nog een keer afgebrand, Jan, dan? Begin. Nee, in 48 Oh. geloof ik of zoiets. In 48 it burned Ja, again. er was een noodgebouw en Ja, er ja. waren rieten dak op. Oh, en toen, ja. toen hadden we nog gelicht en toen hadden we een kaars. En die hadden we vergeten uit te doen en toen was de kaars in de riet en toen was het gebeurd. It was a rebuilding with simple materials after the war. Yes. And then it was burned down again Yeah. in 48. And this is the field where the plane came down. We'll look at it in a minute. You understand, Jonathan? No. This was the old road to Yes, Uden, the corridor yes. road. Corridor. And when on a Friday morning, or Friday after, Afternoon. around afternoon, the Germans came from that side, at Yes. the right, and then they put their guns and the defense line over near at the other side of the railway road. Right. Yes, and it was a defense line. Yeah. Huh? Yeah. And the railway was on the other side of the new road. Ja. Daar bij die verkeersbord 100 meter, hè? Ja. Daar, Yes. daar waren die ordonnans toen doodgeschoten Oh, met die tweeën. There, with that traffic 100 meter, Yes. there were killed that two motorcycles. That Oh, ordnance. right. From die kant uit. Ja, van het door, van het spoor uit. Dat is wij die koort. Ja. Dus, En tuimelde die gewoon Ja, die meteen over. tuimelde zo, ja. Dus wij stonden er gewoon te kijken. Sand road. Yes. You understand, John? Yes, yes, a little sand road, yeah. En de huisjes stonden daar hier toen al. Nee. Dit is of electrical. This Ja. house. That was not there in No, the no. time, hè. Hier waren. Dat vliegtuig er lag. Ja, het vliegtuig en He was the wreckage of the plane, Jonathan. Just here. ja. Hier. So, En daar een beetje verder, daar was dus in de hoek dus van de wei. Daar hadden ze dus die graven gemaakt met die kruisjes, die lagen dus daar. Die wei, dat was 1, 2. so it was facing going that way. Is that right? And the graves were over there. Oh, the graves were over there. Ja. But In the field. It was total others. Maar dat was It were little fields. maar met de ruimte. Yes. After the war, they had changed The arrangement. the arrangements here. Now they have bigger parties for agriculture. Yeah? Dat was ongeveer hier. Zo breed waren die weien eigenlijk. Dat kan ook nog op dat ding zien. Hè? Dat waren dus. At that time, the pieces of the fields were so from the road to Right. here, and as reorganized the fields. Then at that time, there were different owners. First field and the second field has another owner, and now they had changed the. Ja, hier hebben ze dus nog ongeveer een jaar geleden. Hè? Ja, net een jaar. Ja. En die kruisjes, Jan stonden die zo. Ja. Ja. Zo, en dan waren door die in hem heen. Jij kent natuurlijk, ja, er zijn hier in Brieij geen mensen die er een foto van hebben, daar geloof ik niet. Joh. Niemand had foto's, dat bekend toen. Nee. En er gebeurde eigenlijk zoveel dat je eigenlijk, verrekt, er was zoveel Nee, het enige dat zou Jan van Eert kan zeggen, want die heeft wel veel foto's gemaakt. Hè. Ja. Die ken ik, want dat is een van de Paula, dat is Paula Brouwers van Brouwers uit Herp. Die weer van Jan van Eert. Ja. Daar ben ik wel eens geweest, maar die hadden al die negatieve en alles wat ze hadden ze gewoon allemaal in dozen liggen. Ja, en Little River. En daar was, ja dat klopt, dat weet ik ook, ja. So that's where up there was where the engine was with the Yeah. gun Yes. placement. Yes. Yeah. Yes.